laat? Om 5 uur. Om 5 uur? Ja. Dat is over een half uur. Ja. Hoeveel millimeter regen komt er naar beneden? 15,4. Oké, jongens. Dat betekent dat we een half uur hebben om deze aflevering van Onderweg van nou nog ongeveer 11 minuten op te nemen. Ik ben niet zo goed in rekenen, gaan we dat redden? Ja, dat gaan we redden. Oké. Dus we zien elkaar volgend jaar weer hier op Funpop. Volgend jaar ben ik sowieso weer te zien. Heel goed. Ah ja. Hoi. En nou, ja, Funpop dus in Horst voor de 22e keer. Een festival voor mensen met beperking, maar ook mensen zonder beperking. Wij zweven er ergens met z'n drieën tussenin. En op Funpop kunnen ze heel veel vrijwilligers tegen. Heel veel mensen uit de doelgroep natuurlijk. Maar met name die vrijwilligers. Ja, er zitten eigenlijk zien dat allemaal helden. Jawel, dames kom. Kom eens even heen. Ik zie je nu vandaag. Ja, wat doen we nou? Handgeven of... Nee, doe me niet. Mag ik even zeggen dat ik het enorm tof vind. Niet alleen dat je vrijwilligers ziet bij Funpop, maar dat je de zaak hier ook een beetje netjes houdt. Ja. Want dat is niet altijd even makkelijk. Nee. Ja, soms valt wel mij. Het valt mij. Gewoon leuk weer. Ja, niet alleen omdat het Funpop is, maar overal op festivals. Ja. Het zien natuurlijk een beperkt aantal toiletjes per. Ja. Maar het is heel leuk weer. Ja, dus het is te doen, het is goed te doen. Is dat nou ieder jaar luidjes trekken weer de wc's mee poetsen tussen de vrijwilligers? Nee? Nee. En dan moet er wel echt voor vragen. En hier willen allemaal nog niet eens doen. Dus ze willen het niet allemaal doen. Nee, echt niet. Maar jij doet het wel. Waarom? Wij doen het wel. Waarom doet jij het wel? Dat weten die mensen ook wel. En wij doen het voor de vereniging van ons. Ook voor de vereniging. Dat is sowieso. En welke vereniging is dat? Zij actief. Broekhuizenvorst. Oh, nou, we laatst aan hebben in Elwaarstad hebben we ook zij actief gehad. Ja. En Broekhuizenvorst. Oh. Oh, dus dan ziet ik op de fiets. Nee, we zien met de auto. Oh, met de auto. Ja, met de auto. Is het toevallig dat je dezelfde achternaam hebt? Riek en Leen? Ja, we zien, onze mannen waren broers. Die waren broers. Ja, op een man. Vier mensen zo verleden. Oh, ik moet net zeggen, broers, dat ziet je toch voor de leven. Wij zijn schoonzus. Ja, Oké. Maar ziet je behalve dat je dezelfde achternaam hebt, schoonzusjes van elkaar dus? Ja. Ziet je ook vriendinnen? Tuurlijk. Ja. Altijd. Nee, maar het zou je ook kunnen zien dat je elkaar maar één keer per jaar stuurt als je de wc's op Funpop doet. We zien elkaar wel vaker. Oké. Ja. En wat spoor je dan uit? Oh, we hebben druk. Met van alles en nog wat. Vertel, fietsen? Ook. Als het mooi weer is. Ik ben echt een mooi weerfietser. Ja. En, weer eens Ja. Ik mag niks zeggen misschien. maar is het allemaal netjes? Ai, Ja? dat wil ik zeggen. Ja, we kregen veel Dankjewel. complimentjes. Dat wil ik, daar geef ik niks op. Dankjewel. Ieder jaar. Heel goed. Ja, dat zeggen Die ze doen allemaal. echt netjes hun best. Ja? Ja, ik mag er helemaal niet mee bemoeien, maar Jawel, u mag. alright. Ja, nee, we doen even een consumentenonderzoek nou, dus bij deze. top. Voor mij een 11. Een 11. 10 mag je niet meer geven. Oh. Heel tof. Goed, je gaat nu de handjes wassen nog even. Ja, altijd. Ja? Hè. Dat moet wel, hè, want die dames die hebben weer in die pot gezeten. Hè. Maar kan je ook rare vragen stellen, We hè? zitten niet in de pot, hè. Super, dankjewel. Hoi hè. Hoi. Een knuffelbare mens, zo zegt Funny het met je knuffel. Waar zien de dropjes? Ja, dat is toch altijd bij de toiletjuffrouwen van dat die zo'n schaaltje met dropjes hebben. Oh, je hebt geen dropjes? We hebben Ook geen schaaltjes? Nee, ik heb niks op te liggen, dus we hebben ook geen dropjes. Hoe lang draait je al mee op Funpop? 3 jaar. 3 jaar. Oh ja, fuck, heb ik niet gedaan. Ja, ik heb het al 3 jaar gedaan. Gisteren de hele dag. De hele dag, ja, dat is best voor. Ik vind het vandaag veel te warm. Nou, als het klaar is om 6 uur, dan wordt allemaal die wc's wel goed gepoetst. Dat vind ik een beetje zwaar. Is dat nou zo dat ze, ja nee, maar we hebben nog iets van 23 minuten voordat het loopt 15 zoveel millimeter. Maar wat is nou voor ook de overweging geweest om even afgezien van de vereniging? Nou, de gezelligheid met die mensen, die zien altijd maar even vrolijk en even leuk. Ja? Die zien allemaal even leuk. Ja, allemaal goeie zijn. Ja, wie kent dat dan? Ja, maar dat is 2 C's.
denk ik. Ik weet het niet. Ik weet het ook niet waarom. Ja, je maakt met heel veel mensen een praatje. Dan denk je van ja, je kent me, maar die spreken nou aan en dan. Leuk. Gewoon leuk. Ik vind het heel leuk. Ja? Allemaal door. Wat zien nou dingen die ze zeggen, die ze bij Nou, van dat is gewoon vies weer of mooi weer of het is warm of koud of weet ik veel wat. Maar koetjes en ja, kalfjes? gewoon of een hand geven. Of een hand geven. Of knuffelen. Nooit gezien, maar dat is net zo heel goed kennen. Ja. Knuffelen. Maar denkt ze dan van dat is gespeeld of juist niet? Ja, helemaal. Zo zien die mensen gewoon. Ja. Geen rem erop. Nee, tenminste de meesten niet. Sommigen, maar de meesten zijn gewoon heel, Ja. heel leuk. Ja. Hey, er zei ze net van mijn mensen, is dat niet meer? Ik ben het niet afgepakt. Hoe lang is dat geleden? 5 jaar. 5 jaar. Ja. Maar is dat nog altijd lastig? Dat blijft lastig. Dat blijft lastig. Ja, altijd. Zolang als je leeft, denk ik. Je mist het nog altijd. Maar kent je dan wat ook verheur betekenen? Je moet mensen wel. Ja, wel wat betekenen. Ja? Je kan van allerlei dingen doen voor wat ze zelf niet kan. Ja, want Ja, dat is iets mensen die vrouwen niet zo goed kunnen, hè? Ik denk dat en dat doet hen dan? dat en hij doet dat. Ja, echt? Miniane man doet dat allemaal Ja, voor. dan doet dat voor mij, ja. Maar Sorry dat ik stuur, maar als ik dit zo zie, Ja? moest hij goed doen van die geluidsman, Frank Heijnen. Nou ja zeg. Want hij was gisteren bij ons het opgetrooien en als de Bas Suus moest hem goed doen. Bij deze. Nou, dankjewel. Dankjewel Frank. Ja. Hoi. Ja, ik ken er allemaal zomaar tussendoor. Ja. Maar dit is natuurlijk wel omdat oude mens, de broer van oude mens, die koesten elkaar zo goed, dan kan hij ook wel bepaalde dingetjes misschien wat beter invullen. Ja, dat doet hij heel zeker. Ja, heel zeker. Ja. Dus dat is dan een geluk bij een ongeluk. Ja, dus hoe zit het dat? Ja, hoe zeg je dat? Hoe zeg je dat? Ja, ik ben er gewoon heel blij mee Ja. dat je dat doet. En wat zien nou andere dingen, wordt je heel blij van kind weer? Van mooi weer, kan ik heel blij van weer. Als de zon schijnt, heerlijk. Gisteren scheen ze wel erg Ja, het hard, was hè? weer een dag, maar toen was ik niet hier, dus... Wanneer zit voor ook het werk er nou op? Want hij gaan ze tot een uur of 6 door, Ja, denk ik, en dan optredens. gaan we alles schoonmaken. Netjes en dan is het achterlaten. mij misschien 8 uur of zo. Dat het is, zuiver. Vorig jaar waren we 8 uur. Ja, later gaan We ze. zien me met z'n tweeën nooit. Ja. En als dan het schoenmaken erop zit, wordt er dan nog ergens een drankje gedaan? Of dan is het gewoon een hoes toe? Een hoes, ja. Dan zien we een muis. Dan zien we een muis. Met de bier in de moer. Ja. Of muis. Ja. Beetje Ja, mee wel. gisteren was ik eigenlijk niet moe, maar ik ga het gewoon heel Ja, weer. het was, hier schijnt die zon op vallen op denk Hier ik. schijnt de zon aan vallen op. Maar ziet je de ganse dag heen of zien er verschillende ploegen? Ik zie verschillende ploegen. Ik ben vanaf 1:30 hier, dus of 4 uur later. En dan doet je eigenlijk altijd wel samen, een ploegje. Komen met z'n tweeën, schoonzusjes. en die lossen elkaar af. Ja. Verder met ik waren 2 anderen, dus dan weet je. Wat is nou, dan denk ik niet dat ze het voor de bedankjes moest doen. Of juist wel. Wat is nou het belangrijkste? Sommige mensen zijn heel dankbaar. Hè. Ze zeggen, Ja, we kregen heel dik de netjes, fijn na complimentje achtergenoten. en zo. Ja. Ja, fijn gedaan. Maar dat duurt het dan ook een beetje voor. Hè. Ja, Wat we doen. je moet wat doen. Dames, bezig zien. voordat de grote zondvloed komt. Je hebt er veel onweer afgerekend. Waar bleef? Je hebt er veel regen. Nou ja, volgens mij zegt je dat er heel veel regen aankomt, of niet? Zeggen wel. Oh. Nee, er schijnt veel regen aan te komen. En dat rommelt aan alle kanten. Maar maakt dat wat doet of het heel hard regent? Nee, wat ik doet vind je het dan? leuk, want dan ga ik even binnen staan. Klopt me niet helemaal nat, ja. Nee, maar als het hoest, dan giet er ook niet met naar de wc-dingen. Ik denk, nee, Dan want is het het was vaak rustig. ook even, ja. Dan is Er het staat alles over op de schoen. Hey, veel succes met de laatste loodjes van dank je. Funpop. Ja, zal wel En lukken, dan denk ik. vond je ons heel wel weg. Ja, ik zou bijna zeggen tot volgend jaar. kunnen. Ja, dat Je kunnen. zet het ketel ziet. Zou goed kunnen. Dat zijn we. Mogen we dan ook nog even met u op de foto? Oh ja. Ja? Voor deze keer.